Nooit voelde jouw voetjes waarvoor gras is bedoeld. De warmte van de zon heb jij nog nooit gevoeld. Je haartjes hebben nooit gewapperd in de wind. En ik heb geen idee welke liedjes jij leuk vindt. Je handjes hebben nooit kunnen spelen. Je beentjes hebben nooit op de wereld gestaan. Toch hoor jij er altijd bij. Nooit voelde ik jouw liefde zo sterk als dit moment. Een voortdurend warme gloed waar jij de bron van bent. Ik draag je in mijn hart, mijn kindje voor altijd. En op die manier raak ik jou nooit kwijt. Liefde geven is jou nu los te laten, terug te geven aan van waar jij ook komt. Toch hoor jij er altijd bij. Toch hoor jij er altijd bij. We gaan het licht uitdoen. We gaan het licht uitdoen. We zijn er donderdag weer met onder andere de presentatrice van Boer zoekt vrouw en die gekke boer Paul en nog vele andere gasten. Bedankt voor het kijken en u kunt mailen mannekepaul@vtm.be. Dat rusten. Da-da-da-da-da.